Een spijtig ongeval of moord. Voor de politierechtbank zijn er duidelijke aanwijzingen dat Gino S. zijn vrouw opzettelijk om het leven bracht. In september 2018 reed hij met zijn auto in het Albertkanaal in Hasselt. De ervaren duiker kon uit de wagen ontsnappen, maar voor zijn vrouw kwam alle hulp te laat. Onze rechtbankjournalist Geert Hoube heeft vandaag de zitting in de politierechtbank gevolgd. Ja, Geert, de politierechtbank heeft zich onbevoegd verklaard in het dossier rond Gino S. Wat betekent dat nu precies voor de verdachte? De feiten waren oorspronkelijk gekwalificeerd door het Openbaar Ministerie als een verkeersongeval. Een verkeersongeval met de onopzettelijke doding van het slachtoffer Felice. En over verkeersongevallen en dergelijke zaken, daar oordeelt de politierechtbank over. Maar de politierechter komt nu tot de vaststelling, dit is helemaal geen ongeval, hier is meer aan de hand. Over zulke zaken mag ik niet oordelen, ik kan hier geen straf over uitspreken en dergelijke meer. En daardoor zegt de politierechter, ik ben hiervoor onbevoegd. Het is aan een andere rechtbank om hierover te oordelen, niet aan mij. En welke aanwijzingen hebben zij precies daarvoor? Waarom geloven zij niet in die piste van een spijtig ongeval? Ja, er zijn heel veel vragen. Ten eerste al, wat deed die man daar op het jaagpad? Hij reed dan ook nog eens in de tegenovergestelde richting. En hij heeft ook nooit geen uitleg daarvoor gegeven wat hem daar deed. En plots wijkt hij dan van de weg af. Eerst reed hem zelfs nog een beetje van het Albertkanaal weg, om dan vervolgens er aan in te rijden. Hij rijdt erin tegen een snelheid van 40 km per uur. Er zijn ook amper of zelfs geen remsporen gevonden. Normaal is er altijd een dashcam in de wagen. Net nu is die dashcam verdwenen. Het hondje gaat ook altijd mee met het koppel, maar ook deze keer geen hondje. En dan zijn er nog andere zaken die vragen oproepen van waarom had zijn vrouw Felice, met wie hij 3 maanden gehuwd was, onder meer een hoofdletsel. Waarom had ze kneuzing aan haar arm? Heeft hij haar misschien met het hoofd tegen het dashboard geslagen? Is hij dan het Albertkanaal ingereden? De vrouw had ook geen gordel aan, hij wel. En dan zijn er nog allerhande zaken, zoals de deur stond open van de wagen waar zij aan de haar kant waar zij uit heeft willen komen. Maar hoe komt als hij dan er toch niet uit is geraakt en dergelijke meer? Er zijn heel veel vragen. En ja, de grootste is misschien ook wel, hoe komt in godsnaam dat jij op een rechte baan dan plots het Albertkanaal inknalt? En wat zijn nu de volgende stappen in de zaak? Ja, zowel het Openbaar Ministerie als de man zelf hebben nu een aantal weken, 30 dagen, de tijd om beroep aan te tekenen. Ze kunnen alleen maar beroep aantekenen tegen de vraag, is dit opzettelijk of onopzettelijk? Daarover dan zal de rechter zich moeten buigen. Is dit onopzettelijk, dan gaat het naar het Openbaar Ministerie en opzettelijk ook eigenlijk. Dan begint de malle molen weer quasi vanaf vooraan, zal ik zeggen. Wordt er dan extra onderzoek ingesteld? 8 jaar na de feiten, ik weet niet in welke mate dat nog mogelijk is. Hoe gaan ze dat verder bekijken? Als het dan het Openbaar Ministerie is er altijd van uitgegaan dat het onopzettelijk is. En nu wordt er dan plots opzettelijk gezegd. Hoe gaan ze daarop reageren? Het is een beetje koffiedik kijken, maar de optie die natuurlijk ook voor ligt, is dat de zaak naar assise gaat. Dat dan een 12-koppige volksjury zich erover moet buigen en dan riskeert de man tot levenslang, zelfs als er wordt geoordeeld dat het over moord zou gaan, want het kan ook nog eventueel doodslag zijn. Er zijn nog heel veel vraagtekens die moeten uitgewist worden. Ja, als er meer nieuws is, horen we dat natuurlijk eerst van jou, Geert. Dank je wel. Voor meer nieuws rond de zaak rond Gino S. kan je terecht in onze HBVL-app. Bedankt voor het kijken naar deze video. Wil je meer Limburgs nieuws? Abonneer je dan nu op ons kanaal of check het in de HBVL-app.